Well. Vandaar is februari de 24 2022. Nu zijn we er 3. Hadden die meer werk niet video gemerkt. We weer naar Mexico de 3 weken. Dan ben je 3 weken. We hadden 2 weken hadden we de vacations. Holidays. En dan als we van 3 vliegen, dan blijven ze echt weer positive COVID. So dan moesten we er nog een extra 10 dagen blijven. En dat ging zo een beetje slag. Maar einer is dat niet gewend. Ik loop aan de stoel erst starten. Maar we gaan. Nu zijn we thuis. En ik had nog een beetje een zending gekregen om Regenstraat. Dat hebben ze appariert. Dat is al beter. Dat is Amaya. Dat is Amaya Eva. Zo, ik val me goed. En nu hebben we een video maken van eten. Dat noemt zich chicken fried steak. Dat wordt steak als je biedt vlees. Dat is een filetje. En dat is een beetje rindvlees wat gebroed wordt. Zoals henna-vlees verken dan. En dit laat, als je wordt vielleicht blijven, dat je krijgt is Milanesa. Want dit is niet Milanesa. Milanesa dat doen ze met broodkruimels. Dit doen ze met meel en buttermelk. Hoe je dat wezen. Er is vanavond dat ook Wiener Schnitzel er ergens wordt. Maar daar we gaan, dit is een beetje wat anders. En ik hoop die gleichen dort. En er steeds wordt het veel gegeten in Texas. En door wieder am Siegen, da wordt het veel gegeten. Dat is sehr bekannt. Chicken fried steak. Als vanavond dat country fried steak. Maar we gaan, nu wordt je weten wat we er te brokken. En we dat doen, en ik hoop die gleichen dort, en mij gelijk dort, zo. Nu willen we zijn wat er te brokken. Dankzij. Oké, dan wil je weten wat we alles maken brokken. Hier hebben we buttermelk. We willen hier 2 kuffel buttermelk nemen. Hier hebben we 2 kuffel meel, plus wittet meel. En hier hebben we een halve theelepel zout. En een halve theelepel grove peper. Hier hebben we 1 theelepel gerekende paprika. Wij den hebben. Wanneer de gewone paprika wij dat niet gaan, dan doe je plus zout en peper. Hier hebben we 2 eieren. En hier hebben we 2 eetlepel baakpulver. En hier hebben we 1 eetlepel cornstarch, versterkingsmeel. En hier hebben we dan nog een halve theelepel rode peper, oder cayenne. Hier hebben we 1 theelepel chesnickpulver, garlic powder. En hier hebben we 1 theelepel onion powder, sippelpulver. En hier hebben we dan nog dat vlees. We hebben hier van de sirloin steaks, aber das beste is, dat is een beetje dierder vlees, aber dat doen ze gewöhnlich van inside round oder outside round merken. Dat is dus een roost van het billige dierenvlees. En dat je dat een beetje daarna zelf snijden, dan wordt je wijzen, nu wil je dat met een honger nog wegkelen. En daar willen we dat even eruit merken. Dankzij. Oké, eerste wat we doen. Nemen we al dit regen hier, dat zout en dat peper en cayenne, rode peper en dan versterkingsmeel en cornstarch en baakpulver. Hier hebben we chesnickpulver, sippelpulver, paprika. En dan wat we dan doen is, dit krijg zo. Dan hebben we dit zeer fijn eruit. En dat willen we dan brokken hier om dat vlees aan drukken. Dit wordt zeer schijnend ovenkast geven. En hier wat we dan doen is, dan doen we die 2 eieren hier het eerste nemen. Dit zijn zo'n eieren, maar het is van zo'n eieren wat ook kan vrij op staap ramen aan. Die zijn niet plus voor een klootje. Gaan die met de eieren lijn. Die zijn een beetje hier, maar dat zie je hier nou. Nou, kijk maar, dat is dit. Zo, en dan doen we nog 2 kuffel buttermelk. Dat is maar fijne dikke buttermelk. En ik wil je zijn. Dat wordt aber zeer schijnend geven. Daar word ik nog doos aan dat ik hier nog fertig werd. Ook nog een kleines beetje pepermark, zoals veel als einer dan läuft. Hier zijn dit hier, niet te schrecklich veel. En dan nog een paar Kruimels zout. Ja,
Nicht te veel. Nou, dan hebben we dat uit. Kijk maar dit. En dan staat eruit. En nu wordt het vlees weer klappen. Door, kijk maar, dan hebben we dat vlees hier zit in de luchtspern. En dan doen we dat zo. Nou, dat staat. Kijk maar dat. En dan spritst het zo waar dat luchtje rood op. Ik heb me dan een oor, zie je dat? Dan gaan we draaien. En weet je. Oh ja, weet je wat er dat staat? Eerst hebben we een daartje jaar als een vleesknopje. Dan houden ze niet schrikkelijk veel vlees. En dan hebben ze veel waar je dat vlees kan merken gratis loten. Dan dat ze dat staat, dat wordt je dan daar een week gekield. En dan nog een ei en een baddermaatje en meel en dok en een paar mol. En dan zag dat veel gratis. So dan zagen ze, dan kunnen veel meer mensen feiten. So, waar we dan alles staat en dan weet je weten wat we het nächste horen dan. Schau, du bist sehr Fan. Onze Eetschappen, die haben wir TV gebracht. Da werden wir Eetschappenbrief van merken. Okay, nu kijk mal. Nu zijn we wat dat hier. Nu werden we het vlees en dan moet je zeker merken dat dat ook dreig is. Ganz dreig. En dat eerste, dan neem je dat vlees. En dan doe je dat eerst in meel indokken. En weet je, ik wil je nog wat wijzen. Eerst maar hebben ze nog een schie gebruikt om dat vlees wegkielen, maar was er niet een honger houden, maar kijk maar. Dus dit, dan doe je dat, krijg ze staat. En dan neem je dat, en dan doe je dat vlees hier zit en deze bottermaal in de eieren aanzuidelen. Krijg zo. En dan check je maar dit. En daar doe ik hier nog eenmaal een degen. Dit jaar een zeer. Zeer schijne karst. En wordt een beetje knusprig zijn. Daarom zo neem je een schie, dat een beetje stout en een beetje neer. En kijk maar dit. En want je wel een beetje een dikkere karst gaan, dan doe je nog eenmaal hier. En dan wordt het een double dipping. Nog tweemaal. Tweemaal onderduiken. Krijg ze stout. Hoho, weg wil je een zijn van der, waar wie schijnt het oben kan gaan. En dan doe je nog alles staat. Daarom zal met, kijk maar dat. Krijg zo. Hoi, ja, en dan neem je dan een beetje afschaderen en dan doe je het hier zo op een zeven op. Dan laat het dan een beetje bedregen. Want ja, door het niet bedregen, dat je dan blijft het er alle aan. Kijk maar, dat hier is waar hier een meel nemen. En met eerst een meel nemen. Als je dan dat anders, maar dus dit wordt, als je dat zijn, wordt op eerst verstonden zijn, dat met eerst een meel en dan en dit joks. Golly. Door meel even en door hem zo de schiever een beetje nemen, dat een beetje nemen. Hier word je weten voor wat ik reed. Die worden een poort bieten, die worden dan dubbel indokken. Dan ga je een beetje een knieper dikkere kaars. Maar dan doe je dat wat er nog aan, zoals ik eerst al zei. En dan daar je hoort als het vlees te knoop weer. Dan probeer je het vlees door dan weg te kielen. En dan wordt het gratis, weet je, en dan wordt het een pommel ei gedokt. Nu kijk je maar. Zeer fijn door. Dan hier zit op een 7 op. Dat loopt hem een stuk 10, 15 minuten zetten. En dan deed hij het wel vaart merken en dan worden we dat broden. Ik wil je dat wijzen. Oké, nu gaat het vat hier about 364, 74 graden. Dan wordt een steek hier stationair en dat geeft me een paar minuten, vielleicht 3, 4 minuten en dan ziet. Dat het smaakt bruin is. En daar willen we ook een kast merken. Nu hebben we 3 minuten, nu kijk je mal en draaien we dat smaak aan. Zeer smaak, kijk je mal door. Ik geloof we worden van die werkelijk schijne ovenkast gaan. Nu zet ze dit als eruit. Nu wordt het nächste hier nemen. Wauw, dat brood was zo fijn. Wow, kijk maar door. En dan wat we dan doen is dan doen we dat hier zo. En dan plautdietsch en dan papier op.
kann het so fijn auflaken. Sehr schön. Wel, je bloß noch einmal wiesen, nu kijk mal. Dat hebben we zweimal eingedacht. Wat dat aber von eine feine, dicke Kars gehabt. Ja. Und wenn je nicht so eine dicke Kars will, dann bloß einmal andocken. So, und was sehr, sehr wichtig ist für diese Mahlzeit, dann nehmen wir about 1,5, 2 Lepel Brotfett, weil ich nicht gerne nehme von das Schmalt, was ja gebrockt haben von das Fleischbroten. So, ungefähr 2 Lepel voll. Und dann da ein bisschen Mehl machen, von ungefähr ein Stück 2, 3 Lepel voll. Und dann da wir hier ein klein bisschen durchbroten, aber das aufhängt ein klein bisschen brüht zu werden. Das braucht nichts sehr lang, das kann sein, dass was gut aufhängt wird brüht zu werden. Wir haben das hier vielleicht ein klein bisschen zu sehr aufgeschraubt, wir wollen dann mit ein bisschen wieder durchschrauben. Krijgt de start. Ja. Van about een minuut of zo wordt het smalt en dat meel hier beetje durchbroden. En dan wat we dan doen, dan nemen we malch. En dan doen we zaag malch begrijpen. Van ungefähr een koppel voller zo, dan wollen we de familie doen gaan. Dan merkt je zo'n beetje schmoon gaat. Zo krijgt ze start. En dat wordt meest voor het fijn dik worden. En dan wat we dan doen nog is hier een beetje grove pepermank. Zoveel als je dan lijken. Dan kijk hem al. Zeer schijn. Vangt dan fijn dik te worden. Darum soll noch ein klein bisschen mehr Mehl, das will nicht zu knapp sein mit uns Schmonfett hier. Und dann da wir noch ein klein bisschen Salz machen, dann ist es wie bleiben, nicht so schrecklich viel. Ja. Und weil ihr wollt, ihr könnt noch welche ein bisschen roter Pfeffer machen, so ein Cayenne Pepper. Das ein bisschen streng ist, aber wenn nicht, dann da ihr Praxis habt, dann kickt mal. Das jaft aber sehr. Nu wordt het bloß loten einmal bij een kerken brengen, maar een halve minuut danach loten een beetje zo kerken. En dan is dat gravy eruit. En dan hebben we ruim aan zum eten. Zo, nu kijk mal. Wow, fijn dik dit gravy is. Zeer fijn. Nu willen we opdaschen. Oké, daar willen we ons nu de schief reinmaken. Wir wollen es hier ein bisschen so gekratzt Start, so ein chicken fried steak. Und was viele tun, ist, die dann reine Schaukel schauen. Und wenn die das nicht gleichen, ist sie dann noch mit Korn. Gekratzt Start. Und dann hier haben wir uns Ketchup-Brie. Wo wir dort auch das dort reinmachen. Nur ein bisschen nass genähren, dass wir das ein bisschen Fett über. Und dann, was das ganz Wichtigste ist von all das hier, dann nehmen sie das Gravy, das Schmonfett, und dann tun sie das durch so über den Steak über und über die Edschocken, du kriegst es dort. Krack so. Nu kijk mal. Nu wil ik dat van dicht bewijzen. Ja, kijk mal. Nu, en als je dan nog snel gebakken dat touw, dat frisches brood, dat hou van jou niet. Maar nu kan je zien wat het zit. Ik wil je dat nog van dicht bewijzen. Maar ik laat er wat zeer schijn smaken. Ja, nu kan je het nog ganz van dichtbij zijn. Ik laat er wat van jou zeer schijn het ovenkast zijn. Na ja, dan willen we ons mal von der onze chicken fried steak schmaken. En zoals ik immer zei, willen we zeer, zeer dankbaar zijn. Gott ist gut, Gott ist mit uns. Viele Menschen, die viel gebeten. Und wenn die dann nur Frauen, dann werden wir die auch nicht uitladen. Da werden wir für die beten. Und ich weiß, für mich haben Menschen gebeten, als ich krank war, ich hatte eine Entzündung an meinen Rückenstrang, an meinen Tailbone. Und die haben das operiert. Und ich will sagen, Dankeschön für alle Doktors und
Nursen en jeder wat am hospital schaffen net en de clinic, die haben mich so viel besorgt. Ich bin Gott dankbar dafür. Und sei dafür, wenn alles schein geht, dafür ja einer dankbar zu sein. Ja, nach meins Haus dich, da lat Gott was da kommen. Dann, ja, ich hab das so wie, dass einer mit daran denken, dass wir sind Pferden lange nicht genug dankbar gewesen. Bei Emmerhan, ich bin dankbar für jeden alle, für meine Gesundheit nu weiter und für diese Mahlzeit. Und nu werden wir das schmecken. Das ist was sie nennen Country Fried Steak. Und weißt du was? En er steht Rindfleisch, ich kann auch Hühnerfleisch braten. Da je Hühnerbrasten kijken, chicken breast, da je dort. Nu kijk je mal. Oh, nou maar dit fijne smaak. Ik wil zeggen. Nou maar dit fijne eten En met deze kleine schobelen erbij, dat is wat ze in Texas hebben doen en in Israël, waar we dat echt leggen, die kar naar de andere trends. En dan er staat iets aan brie, kan je wel die schobelen, of chieltje, er is wat onder te bij. Maar vandaag hoor ik dat ik moet iets aan brie. Toen had ik me al lang te gevraagd voor dit. En dat zijn de breven door zo. En dat zijn die charts. Koop je vrouw naar door. Laat me weten. En de comments door. Dan zijn er nog God in alle zijden. Dan zijn.